Goedemorgen en wat leuk dat je kijkt een nieuwe weekvlog. Het is vandaag maandag. Het is maandag 17 oktober. Het is nu 10:30. En ik begin nu pas de vlog. Dat komt omdat ik net, nou niet net, maar ik heb de hele tijd beneden gezeten bij de hondjes en zo. En straks komt Cindy. Cindy is over hier over een paar minuten al. En dan gaan we gewoon lekker knuffelen met de hondjes en zo. En misschien gaan we nog wat leuks doen. Maar dat zien jullie allemaal in deze weekvlog. Wat er ook in deze weekvlog zit is heel veel leuks. Twee verjaardagen en heel veel feestjes en zo. En ook iets super tofs. Maar dat zien jullie woensdag. Dus de beelden van woensdag zien jullie dat pas. Maar die zitten wel verwerkt in deze weekvlog. Dus let's go. Ik heb nu herfstvakantie een week. En ja, jullie gaan mee in mijn week. Dus let's go. Onderweg, ik ben met Cindy. En ik heb net een vlog van Monica Geuze gekeken en daar ging ze in, daarin ging ze naar de macro. En we zitten nu op de fiets naar de macro. Want nu hebben wij er ook zin in. Even lekker snuffelen. Ik ben al te lang niet in de macro geweest. Het is al te lang geleden dat ik daar was. Hoe lang geleden voor jou was het, Sin? Geen idee, echt te lang. Ik denk bijna een jaar of zo. En Cindy krijgt het denk ik heel zwaar bij de foodafdeling. Want ze moet namelijk een week alleen maar bananen eten. En ze zat gisteren op de 1800 calorieën of zo. Nee, gisteren heb ik 18 bananen binnen zitten eten. Dus het is per banaan 100 calorieën. Ja, ik weet niet. Ik heb in ieder geval wel flink wat bananen gegeten. En heel veel bananen gegeten, ja. Dus we gaan lekker naar de macro. Dus na deze week ga je wel even lekker eten bij de Mac. Bij de McDonald's ofzo. Inderdaad. Ga je mee? Ja, prima. Ik moet alleen kijken wanneer. En we gaan dus nu fietsen naar de macro. En ik heb er super veel zin in. Om vooral de kerst- en Sinterklaas spulletjes te kopen. Cindy zei net zo te kijken. Cindy zei net. Wedden, er ligt een zak van 3 kilo pepernoten. Voor like 10 euro of zo. Dus, maar ja, ik ben wel iemand, ben jij een meisje van kerst of Sinterklaas? Beide, want je hebt wel twee eten. Ik ben echt dol op kerst. Echt super. Ik ben echt zo iemand die kerst leuk, oh hierin trouwens. Ik ben best wel iemand die heel erg van kerst houdt en zo. En ik ga jullie even nu ophangen, want fietsen, ja. Want fietsen en vloggen gaat niet samen. Yay, doei. We zijn aangekomen in Suriname. Kijk, dit hebben ze ook in Suriname. Van die letters, maar dan bij de macro. Yay! Heel leuk zin, met dat karretje zo. Yay! We gaan boodschappen doen voor de winkel. We hebben niet eens een winkel, maar maakt niet uit. Ik heb nog iets voor carnaval zoekt. Macro heeft het hoor. Lederhozenpakje. Cindy, wat ga je doen? Tada! Mooi. Carnaval, eerste prijs. Let's go. We zijn nu in het restaurant. Ik heb warme chocolade in de pizzagroen. Lekker! Even bijkomen en straks weer shoppen. Bij de eetgedeelte. Wat hebben we al? Ik niks, jij hebt een speaker. Nog meer? Gaan we nog meer halen? Misschien. Ik neem nog meer. Misschien eten. Misschien voorraad eten halen. Maar dat zien we. Dat zien we zo nog wel. Kruidnoten gezien. Ja, maar er waren nog geen grote zakken. Nee, maar dat lijkt me ook sterk dat je dan zeg maar zo'n zak van 3 kilo echt voor 5 euro of zo. Zou wat chocolate? Ja, dus. Let's go! Okay, we zijn dus nu in de macro. En we hebben deze speculaasbrokken. Die zijn echt voor 3 stuks 90 cent. Dus we hebben er allebei 2. Oh my god! Oh, Arizona! Deze gaat mee. Die gaat echt mee. Oké, leuk. Ik hou echt van de macro. Kijk, allemaal water. Oei. Jij heeft vanavond een feestje. Dan neem ze mee voor de verjaardag. Om het uit te delen. Mayo en ketchup. Ik kan hier echt kapot voor kiezen. Dit hebben we inmiddels als karretje staan. Maar, wow. Oh mijn god, die heeft zelfs jerrycans. Wat? En ook even frituurvet. Hoe? Op een schaal van 1 tot 10. Hoe geweldig is dit? Hoe geweldig is dit? Mosterd. Waar zijn de frikandellen en de patatjes en de... Maar in de diepvries, lieve schat. Oh. Pindasaus!
Je kiest gelijk voor de duurste. Ja, tuurlijk. Oké, maar we gaan nog even verder shoppen. In de macro. Eten. Oepie. Maar het grappige is, zij haalt nu wel dingen. Maar ze mag pas over een week eten. Nou, heb je wel weer een goede motivatie. Dus, let's go. We gaan weer verder shoppen. Goedemorgen, het is vandaag woensdag. En ik zit in de trein. Ik ben bij Amsterdam nu. Ik ben met Shema en Kiara. En vandaag gaan we naar Hilversum, want ik heb vandaag een hele leuke dag. Ik ga namelijk auditie doen voor iets super tofs. Ik mag er nog niks over vertellen. Dat zien jullie later in een aparte video. Maar ja, ik ga dus auditie doen vandaag voor iets super tofs. En Shamer en Kiara gaan mee voor support. En voor de vraag die ik krijg, ga je meedoen aan The Voice of Holland? Nee, helaas. Ik ga niet meedoen aan The Voice. Weet je maar niet zeker. Gelukkig. Want anders hebben jullie oorbeschadiging. Dus, we zitten nog in de trein. We zitten net in de trein. En we moeten nu 40 minuten hierin zitten. En dan gaan we naar het Mediapark. Ik heb honger en dat was het enige wat in mijn tas zat. Ja, ik ben heel serieus. Hé, hey, mijn telletje is weer terug. En de ramen zijn beslagen, zo voel ik me. Ik moet even mijn treinkaartje pakken, want ik heb gewoon trommel. Jee! Oké, moet ik ook mijn eigen boy vervolgens. Zo voel ik me altijd in de ochtend, beslagen. Ik heb dus net auditie gedaan voor Concentrate. En helaas ben ik niet door. En het is een vet kut, ik kreeg een blackout. En. Oh ja. Jammer, je hebt het best gedaan. Ja, ik heb mijn best gedaan. En. Ja, ik heb er geen meer woorden voor. Ik ga niet mooi doen als het zo mooi is, want ja, ik ben toch niet door. En volgende keer beter. Volgende keer echt beter. Ik ben wel blij dat ik wel in ieder geval deze kans heb gekregen. Dus we zijn nu hier in de studio 21, dus let's go. Okay. Goedemorgen, het is vandaag donderdag. Het is donderdag. 20 oktober. Het is nu 12 over 11. Ik sta in het bushokje met mijn tas en met mijn schoenentas. Want ik heb morgen een feestje, maar we blijven vanavond al bij Ine slapen. We gaan zo meteen naar Amsterdam. Om lekker even te winkelen en zo in Amsterdam. En gisteren, nadat ik heb gehoord dat ik niet door was naar de volgende ronde, heb ik helaas niet meer gevlogd. Dat komt omdat ik daar een reden voor had. Hoe zit dit? Dat komt omdat ik het gewoon niet leuk vond dat ik niet door was. En dat ik er eigenlijk een soort van baalde. Dus ja, ik heb er ook maar niet heel veel meer over gezegd. Zeg maar gisteren in de vlog. Maar ik ben niet door en jullie zien het allemaal binnenkort op het YouTube kanaal van Concentrate. Ik zal er wel binnenkort weer over iets over vertellen in de vlogs. Maar ik sta nu in het bushokje te wachten. En ik ga dus nu naar station. A longer day, people feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy. Het is vandaag vrijdag en het is nu ongeveer 1:15. Ik heb ontbeten. Bed, zoals je kan zien, super nice. Wat we vandaag gaan doen is, we gaan zo meteen eerst boodschappen doen. Daarna gaan we naar een video opnemen, want ik heb gisteren bij de Jamboreen dit gekocht. Kruidnoten heeft allemaal verschillende smaken. Het is niet gesponsord, dat heb ik gewoon zelf gekocht bij de Jamboreen. Super leuk. En vanavond hebben we de verjaardag van In. Dus dan gaan we naar het casino. Dan laat ik mijn camera thuis. En misschien film ik dan nog wel met mijn telefoon. Moet ik even kijken. Ik ga nu mijn camera. Leuk zie ik niet zo hard. Kijk hoe cute dit is. Is toch leuk? Dit heeft Ines.
iemand vroeg laatst, toen ik dit liet zien, of je dit zelf had geschilderd. Nee. Ik heb het zelf uitgezocht op Pinterest. This is the Pinterest lie. Grapje. Nee, dit ziet er toch echt schattig uit. Ik zou natuurlijk niet doen mijn eigen werk op de muur. Dit is het werkplekje van Ines. Hier werkt ze aan haar YouTube en haar blog. Ze heeft niet eens een blog voor YouTube. Maar maakt niet uit. Ines is op dit moment haar make-up aan het doen. Ik ben mijn outfit aan het checken voor vanavond. En ondertussen kijken we de grootste unboxing van Tesca. Lekker gezellig. Terwijl Ines zich aan het opmaken is. En hier de vlog. De video van Tesca. En ik ben ondertussen mijn outfit voor vanavond aan het checken voor het casino, want we vieren vanavond Ines de verjaardag. Superleuk. Hoe oud wordt Ines? Maar ze voelt zich. Dus let's go. We gaan nu dus zometeen gaan we een video ook opnemen. Dat we allemaal gekke kruidnoten gaan proeven. Maar daar zien jullie meer over in de video. Die, als jullie deze vlog zien, nog niet online staat waarschijnlijk. Of misschien wel, geen idee. Ines, hoeveel zin heb je in de kruidnoten? Heel veel zin. Dus ik ga zo weer een video opnemen met Ien. Ik heb een noten challenge opgenomen. Wat vonden we ervan, Ien? Vies. Heel vies. Verspilling. Dit was dus de. Ik hou niet eens meer van pepernoten. Dit was aardbei. Dit was banaan. En jullie zien woensdag, dat is de extra video. Wat we van deze pepernoten challenge vonden. Goedemorgen, het is vandaag zaterdag. En Ines heeft weer een lekker ontbijtje voor ons gemaakt: met broodjes en deze worst, ham. En daar in de verte. Daar. Is een eitje voor mij en Lisa aan het koken, bakken en voor Ines zichzelf ook. Dus dan gaan we lekker eten. Inmiddels ben ik weer thuis en we zijn nog eens aan het uitlaten. Wookie en Wolfie, Wookie en Wolfie. Wolf, hallo. Ik zit met touw, zit ik een beetje te spelen. Kom maar. Goed zo. Ja. Wow. Kun je even mooi zitten voor de camera? Woek, Wolfie, Wolf, Wookie, Woek. Hallo lieverd. Hallo lieverd, ja. Kom maar, gaan we even verder lopen. Dus tot zo jongens. Ik kom dus thuis en er is een pakketje voor me geleverd. Van de Face Bazaar geloof ik. En die ga ik nu unboxen voor jullie. Savannah, the beauty of the world, Savannah, let's all take a ride, Savannah. Gisteren was best wel gezellig, feestje, van Ruby. En het is nu ongeveer 12 uur, dus we hebben lekker lang uitgeslapen. Ik weet niet waarom ik zo heel erg overbelicht ben. Maar niet uit, het is mooi. Dit is wat ik op dit moment aan heb. Mijn pyjama van Marina Sings. En mijn broekje van H&M. Trouwens, ik heb gisteren nog wat binnengekregen van mijn vader. Hier ligt dus een hele stapel met kleding. Dat gooi ik even op de grond. Maar ik heb dus gisteren twee paar nieuwe schoenen gehad. En die wil ik jullie graag laten zien. Dus ik vind ze echt allebei best wel vet. Dus, wow, wat? Ik deel onder de mascara. Ik ga even ze zetten, want dan heb je meer licht. Ja, ik laat ze dus nu aan jullie zien. Dus, let's go. Als eerste heb ik deze gekregen. Gewoon van simpele zwarte sneakers. Gewoon chill. Super mooi. En ja, met een soort van. Is gewoon heel erg leuk. Dus die heb ik gehad. Dus ik kwam weer vooruit. Maar dan kan mijn vader ook nog aanzetten met deze sneaker. En deze sneaker is echt heel vet met zo'n. Ja, met zo'n. Hoe noem je dat?
Zo gesp, toch? Gesp. Sylvana ligt daar een gesp. Dus ik vind deze best wel vet. Ik vind ze echt wel leuk. Oprecht. Met heel mijn hart. Vind ik deze schoenen echt wel leuk. Dus. En zometeen gaan we lekker ontbijten. Sylvana is ook aan het vloggen op Snapchat. Nee. Wat dan? Ik snap gewoon. We gaan zo even wat eten. Ja. Kom je naar beneden? Ja, om hout in het vrij pakken. Oké. Okay. Bye. Ciao. Oh, je hebt hem ook... Breakfast. Vader is alweer weg en het is nu 4:15. Ik lig weer in bed, zoals je ziet. Het is gewoon een luie zondag vandaag. Ik heb niks te doen. Ik verveel me een beetje dood. Ik moet nog zoveel dingen doen ook. Mijn vlogje even editen en zo. En dan moet ik ook nog iets afmaken. Zal ik nog afmaken? Oh nee, zo vreselijk. Nou, zoals je kan zien, lig ik weer in bed. Het is nu 4:15, Sylvana is al weg. Is al echt al 2 uur weg of zo. Maar ik heb vooral heel veel YouTube gekeken en dat soort dingen. Ik heb trouwens een nieuw YouTube kanaal ontdekt genaamd Bonnie Bon Color of zo. Nou, dat YouTube kanaal kende ik al, maar ik keek haar vlogs niet echt. En nu kijk ik haar vlogs wel. Oorbellen, waar slaat het op? Goedemorgen, guys. Het is vandaag... Dus dat ga ik zo even verder kijken, Bonnie. En dan zie ik jullie zo weer. Als je kan zien is het nu avond. En buiten is het donker. Dus aan deze dag komt een eind. En dus ook aan deze weekvlog komt een eind. Ik weet niet hoeveel weekvlog het is. Want ik vlog al bijna 35 weken. Dus dat is echt weer heel erg chill. Ik heb net heel veel video's gekeken voor kerst. Vlogmas ideetjes en zo. Ik zit te twijfelen om in de kerst ook 4 weken gewoon elke dag te vloggen. Dagelijks. Of gewoon 4 weekvlogs te maken voor jullie. Maar dat ga ik nog even doen. Ik weet nog niet hoe. Maar... laat me even weten in de comments wat jij liever wil met vlogmas dagvlogs of gewoon een Christmas week vlog. Oké, dus ik ga jullie nu aan een soort van ophangen, zoals iedereen dat altijd zegt, wat ik altijd zeg. En dan zie ik jullie de volgende week weer bij een nieuwe weekvlog. En de winnaar van de pet, tas en keycord, die maak ik in de volgende weekvlog bekend. Want ik had tot nu toe nog maar 1 iemand die meedeed en ik moet er 2 hebben. Dus ben, heb je nog niet meegedaan aan de winactie, dan zou ik het linkje van de vorige vlog hier in de beschrijving zetten. Dan kan je het allemaal nog even goed nalezen. Ik ga dus nu slapen en ik zie jullie volgende week maandag weer. Oh, trouwens, woensdag komt er een hele leuke video online met Ian. Dus over 2 dagen komt er een pepernoten challenge online bij Yamin. Dus tot volgende week. Doei doei!